Die ben je op het Epic Festival in Dokkum. Hoe is het ooit ontstaan? Hoe is het ontstaan? Het is al in mijn holle ontstaan. Ik had bedacht. Ik zei op een gegeven moment van jongens, we moeten hier in Dokkum. Maar we hier gewoon wat organiseren. Het lieke deed ze wat. En we doen dit nog voor de tweede jaar en dan kun je zien, het is hier lekker druk. Ondanks dat het net zo heel succesvol is, maar het is lekker druk. En het is hier altijd gezellig. Doe zit alleen nog of zijn er heel veel mensen die helpen of heel veel bedrijven met erachter staan? Er zijn mandjes 4 van me heen, die ben sowieso verste ploeg. En we hebben natuurlijk heel wat vrijwilligers. En die doen alle echt gewoon omdat het leuk is door die mij. En ja, het is gewoon uniek hoe het steeds elke keer weer ontsteken. Hier de Dijnij Hemelvaart voor de Pasthoorn. Een heel groot podium op het water, ja, waar Vien staat in Friesland. En je zei dat je met de vorige keer gewoon hier en de jaren daarvoor ga je met de ek gewoon. Maar dan weet een onder een oren namen. Hoe zit dat precies? Ja, we doen dit nu in principe voor het 5e jaar. Eerst hebben we het onder de naam Zoet. Daar dienen we mij nog volle meer meisken. En ja, daar is wat oneenigheid in ontstaan. Er ben per voorkeer met het logo en de namen. En toen hebben we vorig jaar zijn van jongens, we gaan helemaal apart, we gaan gewoon helemaal op nee en we beginnen Epic Festival. En Epic Festival staat voor dans, theater en muziek, DJ's. Een complete beleving. Het is net alleen nog een DJ die een plaatsje draait, maar echt een hele belevenis eromheen. En de Dijnij Hemelvaart, ja, het is inderdaad, het is een dij, het is epic. Waar halen ze DJ's al hier bij? Ben het hier uit lokale DJ's of halen ze echt overal bij? We halen ze uit heel Friesland bij. We zijn Grutskop Friesland en de Friese DJ's. Ja, dat is mijn gebruik van mij. En ondanks dat we geen DJ's hebben van Nederlands of wereldformaat, hebben we toch elke keer weer een super goede sfeer hier met de DJ's. Dus ja. Wat wil je nog meer? Als je het tegen bij Helly kennen, waarom van 4 al moeite doen? Hoe ga je met ooit Fjernwolk krijgen maar de vergunning van de gemeente? Want het water, ik bedoel, er zijn heel veel vergunningen voor nodig, lijkt het mij. Nou, dat is gewoon een beetje mazzel, een beetje yin-yang en gewoon een vreetje. Je komt met een idee en ja, je moet het zeggen. En, jongens, we hadden dit idee en we willen graag doen. Nou, en dan is het de gemeente dat die ja of nee zegt. En het is gunstig uitpakt en we doen het al een periode. En het is elke keer volop, echt van hun kant aan hoe we het door en presenteren en deel zetten, elke keer weg. Valt die je weg? Sowieso, ja. Oké, bedankt. De Dijnij Hemelvaart is iedereen hier in het centrum van Dokkum van harte welkom. En ik zou zeggen, share op www.epicfestival.nl. Oké, bedankt.